Er was eens een klein meisje wier moeder haar van het ene eind van het bos naar het andere sleepte. In hun zoektocht naar de droomprins. En toen op een dag ontwaakte het kleine meisje met haar moeder verdwenen. Dus werd het meisje een schrijver. Ik heb herinneringen. Ze komen naar de oppervlakte. En ik dacht, misschien zou ik mijn memoires moeten schrijven. Voordat mijn hersenen bruin worden.